bent. Welkom. Dankjewel. Jij bent eigenlijk voor twee dingen. Zwerflust Ja. en ook van het Trekfestival. Eerst hebben we het over Zwerflust, want er zit een leuk verhaal achter. Ja. Mag je zelf even vertellen? Zwerflust is eigenlijk een soort van collectief, een reizigerscollectief. En we zijn eigenlijk een beetje automatisch geboren. Eén is ermee begonnen en die heeft een aantal mensen bij elkaar geroepen. En dat is nu een hele diverse groep geworden van allemaal reizigers die gereisd hebben over de hele wereld. Met de motor bijvoorbeeld, of met de fiets, of met skates, of liften, dat soort dingen. En daar geven wij nu dus lezingen mee. En er komt waarschijnlijk ook een festival aan in juni. Maar dat weten we nog niet helemaal zeker, maar dat komt er waarschijnlijk nog aan. Wat vertel je in dat soort lezingen? Sterke verhalen. Ja? Anekdotes? Ja. Nou ja, en we proberen mensen ook te inspireren over onze dingen die we hebben meegemaakt. En de dingen die we hebben geleerd eigenlijk, zeg maar, delen wij met andere mensen. En natuurlijk gewoon onze reizen, wat we allemaal hebben meegemaakt. Maar ook op middelbare scholen, hoe je bijvoorbeeld een backpack in moet pakken. Als je op reis gaat, waar moet je daar aan denken? Wat gebeurt er dan? Nou ja, dat soort dingen eigenlijk. Ja, wat onderscheidt jullie van een gewone reisorganisatie? Of misschien zo'n programma bij BNN wil, de 3 op reis? Ja. Wij doen het echt zelf. Kijk, bij BNN en 3 op reis, daar zitten cameraploegen bij. En dat is allemaal een beetje... Vaak gezocht natuurlijk. Ja, inderdaad, een beetje opgezet. En wij doen het gewoon echt puur vanuit onszelf. En we zijn ook heel breed. Dus er is iemand die gaat met een motor op stap. En ik heb zelf net een skate gemaakt. Dus het is ook heel breed. En daarop spreken we volgens mij ook heel veel mensen aan. Tenminste, ja. Nou, ik denk het wel. Ik vond het in ieder geval een heel mooi verhaal. Als mensen dit horen, ik ben ook zo'n echte reiziger, een beetje zwerver bijna. Ik snap het wel hoor, dat je overal je plekje zoekt. Nou nee, maar gewoon een campingje mee, rugzak mee, ik snap het wel. Ja. Waar moeten ze zijn? Is er een soort internet community? Ja, we hebben op Facebook onder Zwerflust hebben we een pagina. Die kan je liken en daar kan je ook berichten op zetten. Daarnaast hebben we een website zwerflust.nl. En natuurlijk het Trekfestival. Volgende week, over 2 weken. En daar hebben we dus 2 dagen lang hebben we een oude kerk tot beschikking. En daar gaan we verhalen vertellen en kunnen mensen dingen aan ons vragen en zo. Ja. Wat is jullie opzet, het hele Trekfestival? Nee. Jullie zijn er een onderdeel van? Ja. Het Trekfestival is een festival van 2 dagen lang. Sietse Pruiksma gaat openen. Dat is heel tof, vrijdagavond. Ja, fantastische muzikant. Ja, echt gek. Echt super vet, ja. Maar wij hebben dus alleen 1 locatie in Zoutkamp. Dat is een oude kerk. En daar gaan wij dus 2 dagen lezingen geven en eten verkopen. Een reizigersmaltje, dat soort dingen. En daarnaast gaan wij ook een arrangement geven. Een soort bed and breakfast, maar dan in een tent. Dus een beetje avontuurlijk gezien, zeg maar. Leuk man. Ja. Trekfestival, daar komen we nog wel op waarom, want het is een geweldig leuk festival. Dat had te krijgen met de trek van de vogels en daar het hele reisgevoel bij. Nou, zie ik het even op internet, trekfestival.nl volgens mij, als ik het goed uit mijn hoofd doe. Ja. In ieder geval, nog even 1 keer, hoe kunnen mensen jullie vinden? Zwerflust.nl. Veel succes. Ja, dankjewel. Leuk dat je er was, man. Ja, bedankt. Wat is de eerstvolgende reis? Ik weet het nog niet precies. Iets in de Ardennen volgens mij. Rugzak op en wegwezen. Ja, met de fiets mee. Leuk dat je er was. Goed. Dank je. Dankjewel.